Oh, sorry. Nou heb ik jou alleen maar. Ik dacht dat de hele groep er al aan kwam. Mijn naam is Antonie Moulier. Ik ben projectleider bij Woonboer Delfshaven voor het gebied Oud-Mathenesse, waar ik u zo meteen over ga vertellen. Met een heel bijzonder project kopen we ons in Vereniging van Eigenaren. En zijn dan een heel klein muisje in zo'n organisatie die in de mensenrechten zit. Terwijl we normaal gesproken juist niet de muis, maar de olifant zijn. Want een corporatie is gewend een grote speler in de wijk te zijn. Hier beginnen we volledig tegenovergesteld. Hier beginnen we als kleintje. Wat jij in de spaarpot hebt zitten als vereniging van eigenaren, die netjes opgegeven bij de Belastingdienst als vermogen. Ja, is dat voor de eigenaar persoonlijk of is dat als... Nee, dat is voor de eigenaar persoon. Dus dat wordt dus verdeeld over waar er wonen. Dat waren dus 8 portieken. Zo klein wordt het verdeeld. Dus dan word je dan zeggen, dus een 8e deel, zeg maar. Of is het wel zeggen, dus de indeling is zoals je dus hebt ingedeeld bent in de bijdrage. Ja, je moet splitsingzak volgen. Ja, ja. Dus dat betekent als je nu de Vereniging van Eigenaren betaalt, dat geld wordt ook door de Belastingdienst als spaarvermogen. Dus ja. Dat is nieuw. Ja, dat is nu nog, het is een paar jaar al hoor. Maar als het goed is, dan heeft u een beheerkantoor dat u netjes bij de jaarstukken een opgave doet welk geldbedrag van door de VVE gespaard bedrag, welk bedrag daarvan op uw belasting wordt meegenomen. En dat is bij ook bij Triant zo? Ja, dat is correct. Triant doet het ook ondertussen. Die geeft u keurig netjes dat bedrag en dan stuurt meteen bij en die moet je dat af te halen. Ja, dat moet u opgeven met de Belastingdienst. En dat is uw plicht, daar is niemand anders verantwoordelijk voor. Ja. Het is alleen een deel van het reservefonds, hoor. Het is niet de volledige bijdrage. Nee, dat klopt. Okay. Het is alleen een deel van de bijdrage naar het reservefonds. Ja, ik denk wel dat dat misschien een tijdelijk probleem is, omdat volgend jaar de Duitse arbeidsmarkt open gaat voor Europeanen en Duitsland komt 500.000 arbeiders tekort. Dus ik heb eigenlijk het idee dat het tijdelijk dat vanzelf in het bureau al oplost eigenlijk. Ja, maar Bulgaren geen overlast. Polen die dringen. Nou, onder de kostgroep zijn er juist heel veel mensen die heel serieus taal willen leren, willen investeren en ook wel plannen hebben om langer te blijven. Ja. Wanneer er 3 of meer verschillende namen ingeschreven staan, spreekt de gemeente over een illegale verblijfsinrichting. Dus als er 3 personen in staan en die hebben geen officiële relatie met elkaar, bestempelt zeg maar de gemeente dit als een illegale verblijfsinrichting. Andrea die had het daar werkelijk voor te zeggen. En ja, daar kochten wij ons in en gingen in gesprek zo van, hoe is dat nou eigenlijk weer zo'n vereniging van eigenaren? Wat maak je mee? Wat zijn de problemen die hier spelen? En kunnen we eens met je meedenken? Want een huis beheren, dat hebben we nog wel eens vaker gedaan, een woningcorporatie. En we hebben zo ondertussen daar een paar ideeën over. Leuk en nuttig om het met elkaar te delen. Wat zijn dan de kenmerken van deze wijk? Oud-Mathenesse, ja, geïsoleerde ligging. Dat is eigenlijk de vloek en de zegen van Oud-Mathenesse. Het is de vloek omdat het altijd achteraan heeft gestaan als het geld werd verdeeld, als de organisaties hun plekken kozen. Nou, dan kwam eigenlijk Oud-Mathenesse steeds achteraan. Het is het voordeel gebleken, zeggen mensen zelf, want de grote stadsproblematiek die wij als Spangen en Bospelen tussenwijken al veel eerder in de greep heeft gekregen, die heeft Oud-Mathenesse heel lang gespaard gelaten. Het grootste, meest in oog springende probleem, goedkope particuliere woningvoorraad. Erg prettig voor de mensen die er kunnen kopen en die ergens anders niet kunnen kopen natuurlijk. Die moeten het ook vooral zien te verhouden met elkaar. Maar vaak wel een clusterplek van allerlei problemen die er dan ontstaan om te houden. Zorg vooral dat er regelmatig stukjes van woningen in het Verre Westen staan. Maar we zijn ook op zoek gegaan naar wat kunnen we met Twitter, met LinkedIn, met YouTube filmpjes. Rob zit mij op dit moment te filmen. Ik weet wat we daar zo mee gaan doen. Maar op zoek naar hoe zorg je dat mensen niet alleen maar woorden te zien krijgen, maar echt een brede indruk krijgen van een levendige wijk. Nou, wat je ziet is dat deelgemeente Delfshaven nu zijn
experimenteren wat ze zelf willen doen met sociale media, dat willen ze ook in handen aan mensen gaan zetten, omdat ze weten dat er daarom een te raakvlak ligt. Nou, als je dan bedenkt dat dit de wijk was waar 5 jaar geleden, wat is dan het beeld? Mensen betalen tot nu toe €50 per maand. En in de beleving van mensen is dan die €50 per maand is ergens gebleven. Die moet ergens op een bankrekening staan. Nou, dan moet je dus eerst gaan uitleggen dat het voor deel is opgegaan naar verzekering, voor deel is opgegaan gewoon naar servicekosten, naar reparatiekosten die in die langzaamaan afgetrappte gebouwen flink pannaar beginnen te reizen. En als je een mazzel hebt, dan is er nog eens een keer wat overgebleven wat inderdaad op die spaarrekening terecht is gekomen. Dit is het beeld dat we bij de meeste verenigingen hebben aangetroffen.